opeens lag de kerk hier vol met zand. Vond dat wel speciaal. Maar de betekenis die erachter zit, klopt wel. Dat vandaag de dag is eigenlijk de kerk zo'n beetje gestrand. Samen met onze voeten in het woestijnzand en onze neuzen in dezelfde richting gaan we gedurende 40 dagen op zoek naar wat de kerk voor jongeren kan betekenen. Camino. Wij zijn Camino. De naamsverandering toont voor mij dat het vroegere IED, nu Camino, echt wil gaan voor iets nieuws. Ik denk dat we op zoek zijn gegaan naar een hele aspirationele naam. Het is ontstaan uit de Camino de Compostela, het pad, de weg, die we samen allemaal gelovigen en zoekende jongeren willen afleggen. Ja, het samen op weg gaan geeft een diepere laag van betekenis aan geloof en aan zingeving. Ik denk dat het ook tijd was voor iets nieuws. Ik denk dat het tijd was voor een... Ja, weg met die afkorting echt naar echt een kernwoord, een krachtig woord waarin jongeren zichzelf kunnen herkennen en waar ook de katholieken meer aan bod komen. En ik vind dat Camino daar de perfecte keuze voor is. Ah, ik vond het een fantastische belevenis, een heel mooie aankondiging. Ik hoop dat er veel mensen naartoe komen de komende weken.